hoe hoog gaat die death count nou weer worden? Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe aflevering van Let's Play Terraria 1.3.4. Ik ben er weer, trainer Steve, terug met een nieuwe aflevering. In 30 seconden gaan we beginnen met de Frostmoon op Expert Mode. En daarna doen we een Frostmoon op Normal Mode in de oude Let's Play wereld weer. Omdat ik vond het wel leuk eigenlijk in de vorige aflevering dat we de oude Let's Play wereld erbij betrekken. Goed, ik heb dezelfde setup als net. Ik heb alleen ook Regeneration Potion, een Iron Skin Potion, Archery Potions. Die maken we achteraf. Gaan we heel erg vaak dood. Dat is dan jammer. We hebben meer dan genoeg van die andere dingen. Van die van de pijlen. Dus daar hoeven we ons ook geen zorgen over te maken. Ik zou zeggen, naar die present. In 3, 2, 1, go. Poor Bunny. Oké, komt al gelijk een koekje hier naar beneden gevallen. Hallo koekie. Misschien is het ook wel handig om eventjes mijn traps op te gooien. Sorry Bunny. Oh. Waarom is niemand zo flameproof als Glaceon? Glaceon is goed flameproof. In ieder geval, deze muziek is awesome. Ik zal de muziek even wat harder zetten, dan kunnen jullie daar ook even van genieten. Ik bedoel, het is het begin. Ik heb nog niet eens een summon! Oké, onze eerste sterke beesten komen eraan. Oké, hou de helft goed in de gaten. Gebruik de buffs. En alsjeblieft, ga niet zo vaak dood als de vorige aflevering. Oké, we gaan gewoon eventjes een beetje gras maaien. Zo, door gewoon een beetje lekker rond te schieten. Hallo, chopper. Get in the chopper. Oké, we zitten ondertussen al op wave 6. Dat gaat kunstig. Maar ik weet wat voor beesten hier kunnen spawnen en daar maak ik me al heel erg veel zorgen over. Ik heb er ook voor gezorgd dat we dus niet spawnen in ons huisje. Op het moment dat we zouden spawnen in ons huisje, dan zou dat een pijnlijke dood gaan worden. Dus daar heb ik weinig zin in. Dus laten we dat gewoon niet doen. Oh, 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 help! Oh, die tank! Kan die neergaan alsjeblieft, dank je. Oh. Ik dacht dat hij helft had gelegd, maar dat heeft hij dus niet. Oh, ik word ook niet... Er is weer een tank. Denk ik. Ja hoor. Dit gaat niet goed. Waarom? Waarom? Waarom dropt die tank in helft? Nou, onze buff potions, dat heeft geen nut meer, want ja, zoals ik al zei, onze buff potions die gebruiken we maar eenmalig. Oh boy. Ik weet dat de Frostmoon iets moeilijker is als de andere was, maar hij dropt wel helft. Maar ja, die helft was ik al kwijt voordat ik ze gekregen had. Oh jeez. Wat doe? Oh. Ja, bullet. De helikopters die schieten. Dit wordt weer een gigantische faal. En hier haal ik nog niet eens de W15 zonder dood te gaan. Wauw. Mag ik heel eventjes, dit is spawnkill. Nee, ga neer. Jij al helemaal. Oh boy. Nou, dit zijn dus zeg maar de moeilijke fouten. Oh, die damage die die dingen doen. Oh, hoe ben ik daar niet geraakt? Ben je al dood? Wil je alsjeblieft doodgaan? Het is dood!
Oké, geef me die stuff, geef me die stuff, geef me die stuff. Oh, dingen! 180 damage zag ik voorbij komen. Oh, er leeft er weer één. Oh, dit wordt een hel. Ik wil naar huis. Ik wil stoppen. Mam, ze doen het weer. Auw. Help. Ah, ik ben bevroren! Serieus, die death counter die rankt nu zo sky high. Daar word je gewoon niet vrolijk van. Daaronder ligt health. Nou ja, jij leeft nog. Met nog maar een heel klein beetje health. Waar ben je? Ga dood. Alles moet dood. Oh! Ik meen het serieus, ga gewoon dood! Oké, ik zit weer op full health. Blijf maar schieten, blijf maar schieten, blijf maar schieten, schieten, schieten. Wat moet je doen? La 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 la! Niet in paniek raken, gewoon blijven schieten! Glacial, dit is jouw evenement en ik hou nooit meer mee te spotten omdat je een ijstype bent en dat je gewoon assen met als ijstype. Oh jeez. Ga neer. Hij is dood. Vallen die hartjes? Ik heb die hartjes nodig. Niet nog één! Help! Daar is de enge beest. Daar is de enge beest. Ik hoor dat ik heel veel damage aan iets doe, maar ik weet niet meer wat. Schiet gewoon op alles wat beweegt! En vooral niet stil blijven staan. Nou is het dus ook nog eens een keertje dat de Frost Wave, of de Frost Moon 20 waves heeft. En ik ben tevreden als ik 15 heb gehaald. Je mag me ook gewoon mijn rust laten. Je mag me ook gewoon mijn rust laten, dat mag ook. Ik bedoel, waarom kunnen we niet gewoon even rustig over praten met een gezellig bakje koffie? Lekker bakje thee. Geef mij maar koffie. Wat doe je eigenlijk in je koffie? Ah, help! Hallo. Kom op, laat mij die missie halen. We hebben nog anderhalve minuut. Oh, ik ga het dood. Probeer het, jongens, echt! Ja, gelukkig hebben we genoeg pijlen. Hoi. Hier, ik krijg al gelijk zo'n klap in mijn smikkel. Oké, less than a minuut. Ben jij genoeg om naar W15 te gaan? W15! Achievement unlocked! Nou, sterf waarschijnlijk. Misschien kan ik heel stiekem. Oh ja, ik was vergeten dat hij beneden. Ah, dat is dat mijn spot. Waarom doe ik mezelf dit aan? Hoi. Alles kids. Kunnen jullie nou misschien alsjeblieft even weggaan? Hoogste tijd. Hop hop. Opgedonderd. Er ligt nou genoeg health. Yay. Yay. Oké, okay, tijd om een poortje even dicht te doen. Ja, eigenlijk eerst even alles oppakken naar beneden. Oh,
we wachten tot er alles weg is. We hebben W15 gehaald, ik ben trots. Mij maakt het niet uit wat anderen zeggen, ik ben trots. Een Glaceon, hoezo sta je in de lava? Serieus. Zo, ik denk al, waarom loop ik zo langzaam? Goed, ligt er nog meer voor ons klaar? Een slime, 20 damage, hè? 20 damage op 71. Wij hebben 71 defense en de slime doet goed. Expert mode, ik weet het. Ah, volgens mij is het gewoon mijn domste geweest om inderdaad deze let's play gewoon in expert mode te pakken, maar... Ik heb het geprobeerd. Waarschijnlijk was de serie niet zo lang geweest als ik dat niet had gedaan. Komt er dan weer een Terraria-serie? Misschien, ooit, maar nu wil ik daar nog niet eens aan denken. Oké, volgens mij hebben we ondertussen alles gepakt. En we hebben niet zoveel drops als met de Pumpkin Moon, maar dat had ik ook wel verwacht. Goed. We hebben een Blizzard Staff, die doet magic damage. Die schiet namelijk leuke icicles. Een van de beste wapens ooit. Waarschijnlijk heb ik die al een keertje laten zien. Deze trouwens nog niet eens laten zien. Oef. Deze die schiet pumpkins op het moment dat er vijanden in de buurt zijn. Moet ik wel eventjes kijken of we een vijand in de buurt kunnen zien. Als we iets slaan namelijk, dan komen de pumpkins uit. Moet ik wel een vijand nu tegenkomen. Hoi Mimee. Mag ik even een vijand tegenkomen? Eén vijand. Hoezo, we zitten nu in de corruptie, dan moeten we toch wel een vijand tegenkomen. Dank je! Zoals je ziet, dan komen er dus spookpumpkins en die homen in op vijanden. Snowman Cannon. Die schiet volgens mij sneeuwballen. Oh, homing missiles. Maar we hebben geen homing missiles. We zien het nog niet eens. Doen het niet meer. Hebben we nog een wapen? Oh ja, we hebben de elfmeter. Die gebruikt gel. Ik heb geen gel. Dat is een vlammenwerper. Dat is gewoon een strook van vuur eigenlijk. Dan hebben we nog de Noordpool. Ja, die kleine virtuele sneeuwvlokjes. Die doen ook nog eens een keertje damage. Hartstikke leuk. Oh, ik heb één gel, jongens. Dat doet de vlammenwerper. De Razor Pine, ook een van de favoriete wapens die vaak wordt gebruikt in de mage set. Heel leuk. En dan natuurlijk ook nog de Gatling of de Chain Gun. Wat eigenlijk gewoon een Mega Shark is op steroids. 57 damage, 61. Alleen die is niet accurate. Maar schiet heel snel. Dus dat zijn eigenlijk een beetje de wapens die we te pakken hebben gekregen. Goed, en natuurlijk, we hebben de trofies. Ik ben heel erg trots, wij hebben de trofies te pakken gekregen. In expert mode. Dus ja, ik ben niet zo'n expert. In expert mode. Maar we hebben er wel een trofee te pakken gekregen. Daar ben ik heel erg trots op. Mag ik daar trots op zijn? Dank jullie wel. Ik zet die daar neer. Ik zet die daar neer. Goed, ik leeg heel eventjes de inventory. En ik zie jullie, zoals gebruikelijk, in een seconde. En dan gaan wij weer eventjes terug naar de oude Let's Play file. En dan gaan we eens heel eventjes kijken hoe dat de Pumpkin Moon... Of de Pumpkin Moon, mij nou. De Frost Moon werkt. Op het moment. Ja, laten we even gewoon de wapens. Deze die zijn altijd leuk. Dus gewoon er eentje bij. Zo. En ik heb events. Dus waarom niet zo. Goed. Laten we eens heel even kijken. Hoe goed. Dat onze items. Waarom heb ik trouwens deze nog steeds niet gedaan? Hoe goed dat we het doen op de normal world. Dus kijken hoe ver dat we komen. Misschien neem ik zelfs een battling potion. Tot het daar wat meer spant. Ik bedoel serieus. Het is iets makkelijker. Dus waarom niet? Oh ja, we hebben ook nog de Christmas hookshot en een elf shirt. Die had ik nog niet eens gezien. Woeps. Nou, nog 15 seconden en dan kunnen we eindelijk op easy mode verder gaan. Ondertussen is... Primal Witchcarp hier ook nog. Anders niet. Dus ja. Laten we maar eens even opschieten. Oh, Swiftness Potion. Regeneration Potion. Wat leuk. Ik ben eventjes bezig geweest met zand te krijgen en zo. Part-time's over. Mooi. Dan gaan we naar de Christmas. Het is nou zo'n lekker weer. Laten we naar de kerst gaan. Waarom ook niet? Goed, dit is dus de normal versie. Nou, eens kijken hoeveel problemen dat we hiermee gaan krijgen. Ik denk op zich dat het best wel een uitdaging zou kunnen worden. Aangezien dat we dus niet zo goed zitten met... Wacht eens eventjes. Kijk ik nou weer mijn vuurwerk? Aangezien dat we niet zo'n leuke fancy battle arena hebben als dat ik eerder heb gemaakt. Maar who cares? Die deels doen niet, hè.
Oké, nou, dit kost heel eventjes tijd, maar lekker belangrijk. Ik bedoel serieus. 61 damage, wauw. Is dat best wel damage trouwens? Ga lekker mee bijna. Oké, W3, W4. Dat denk ik heel erg snel, dat is mooi. Ik zal mijn buffs even aanzetten. Dan hebben we ook onze battle potion aan staan. En daar is onze eerste kerstboom. Zover ik heb geleerd, wil je hier niet lang stilstaan. Maar nogmaals, dit is niet expert mode. Ik weet niet, volgens mij zit er niet echt een balans tussen. Ik bedoel, expert mode is extreem. En normal mode, als je eenmaal de goede equipment hebt, kan behoorlijk makkelijk zijn. Al moet ik zeggen dat ik behoorlijk veel damage neem op dit moment. Nou ja, hier liggen hartjes. Yay, full health! Frostmoon blijft gewoon geweldig vanwege zijn muziek. Laten we eerlijk wezen. Auw. Oké, we zitten nu al op even. Opa, is erop, hè. Oh, hoi. Ik weet niet waar dat ik allemaal geraakt word, maar ik word door dingen geraakt. Oh, onze eerste tank. Njong. Ik hou van de Holy Arrow's, jongens. Ik kan er niks aan doen. Ik hou van die Holy Arrow's. Welk wapen ben ik eigenlijk nou verkeerd? Oh ja, we hebben nou niet extra damage met de arrow. Dat is de... Ja, als het zware die we dus nou helaas op het moment niet hebben. Hallo, zombie elf. Tuurlijk, komt spontaan heel eventjes onder de grond. Waarom ook niet? Logica, tanks die gewoon door de grond heen kunnen. Eigenlijk best wel leuk dat je op die boom aan het mikken bent en tot eigenlijk de beestjes die er dan bij staan, die gewoon neergaat. Hi. Ik denk om heel even te kijken hoe dat daar beneden gaat. Wave 9, ik vind op zijn minst dat we wave 15 moeten halen, jada jada jada. Wat heb ik nou de hele tijd niet geraakt? Oh, we hebben hier zelf een blue candle voor extra spawn increase. Hi. Nee, niet schiet op mij. Stoute boze tank. Oei. Gewoon eens achteruit blijven gaan. Oh, hij schiet raketten. Blijft leuk. Nee, ik moet zeggen, ik vind normal mode vind ik plezanter om te spelen. Voor mij nou plezanter. Nee, dat vind ik zelf vind ik dat echt leuk om te spelen dan expert mode. Aangezien expert mode. Ik bedoel, in normal mode begrijp me niet verkeerd. Het lijkt nou heel erg makkelijk wat ik aan het doen ben, maar deze items zijn ook. Op dezelfde manier te krijgen natuurlijk iets makkelijker dan een expert mode. Dus ja, het enige verschil is, je hebt de... Ja, de goodie bags heb je niet. Je hebt gewoon weapon drops en zo dat je van bazen krijgt. Dat is eigenlijk het enige verschil. Dus exclusie... Hey! Jij hebt nog heel eventjes een appeltje te schillen. Hi. Ik ben boos op jou. Hallo. Ik bedoel, ze hebben een increased weapon drop, ze hebben een increased health en damage, daar heb ik al verteld. En niet te vergeten natuurlijk, bosses, ja, ze geven een exclusieve item. Tot nu toe vind ik echt één exclusieve item heel erg nuttig en dat is dat je een zesde accessory slot kan hebben. Maar vergeet niet, dat komt pas in hard mode, komt die accessory slot tot jouw beschikking. En op het moment dat je in hard mode komt, dan is het ook enorm lastig om dus inderdaad... te overleven, laat ik het zo zeggen. Oké, nou, die aanval wel uitkijken. Hi. Plus, ik speel ingezoomd. En ingezoomd dat ze niet fijn spelen. Ik bedoel, voor de YouTube-video moet ik zeggen dat de kwaliteit extreem goed is. En dat is het allerbelangrijkste. Maar om zo ingezoomd uit te spelen, vergeet niet, normaal gesproken ben ik bevroren vandaag. Maar normaal gesproken speel ik het op... Ja... Yeah. Gewoon 29, ik weet wel, 1080p. En dan zien jullie dat hele kleine schermpje wat jullie wel eens ongeluk zien op het moment dat ik bijvoorbeeld uit het scherm klik. Dat. Hoi. Dus ja. Expert nogmaals, het is te doen, maar het is extreem moeilijk. En zelf, de difficulty mag heel erg leuk zijn, maar het moet ook doable zijn. Ik had eigenlijk liever een beetje een easy, normal en hard gezien. En tot de gewone default dat easy is, iets moeilijker dan
dit, normal. En ja, hard, zoals dat we nu dus eigenlijk de expert kennen. Hi. Wil je me niet bevriezen tussen de vijanden, alsjeblieft? Dat is heel slecht voor mijn gezondheid. Heel dood. Dank je. Oeh, je dropt iets. En we hebben het denk hier. Plus, ik sta niet meer echt in mijn battle arena. Oké. Moet ik eens een health potion gaan gebruiken? Serieus? Ziet er naar uit. Jullie droppen niet echt health. Jij wel, hè? Nee, dan moet ik jou wel overleven en killen. Ik bedoel serieus. Dan moet ik wel een health potion gebruiken nou, denk ik. Ben je? Oh, daar ben je. Jij dropt ook health. Oh, hier ligt ook nog health. Weet je waar, ik schiet gewoon even op jou. Je bent toch bijna dood, toch? Poef. Moet je even wat tanken? Here we go. Ik ben al nog weer 15. Nee. Ah, ik ben niet dood gegaan. Oké, okay, waarschijnlijk omdat er hier veel minder spawnt. Hey, luister. Ik heb geen zin in een health potion. Capiche? Nogal dodelijk, blijkbaar. Of ik moet gewoon een health potion gebruiken en niet zo pochen. Sorry, Glaceon. Ik weet dat je het beste voor me voor hebt. Maar dan ben ik mijn potion effecten kwijt. Oké. Okay. I got this. I don't got this. Ow. Nee, die doen pijn. Oké. Okay. Ik heb de helft nodig. 22 seconden. Dat moet te doen zijn. Oh boy, ik wil niet echt nog onder. Niet doen. Don't do it. Hou van mij. Maak ons blij. 4 seconden. En 11. Oké, nu ga ik gewoon echt vechten om in leven te blijven. Maar ik denk dat we W15 hier nog niet eens kunnen halen. Vijftien seconden nog. Het is afgelopen. Nee, geen W15 gehaald. Oké, dus expert is het makkelijker om waves te halen. En hier in normal mode is het makkelijker om te overleven. You know I like to live dangerously. En ook onze loot, ja. We hebben echt heel weinig te pakken gekregen. Terwijl dat we goed hebben gespeeld, daar ligt het totaal niet aan. Dus zo'n banner. Jeetje, ik ben nog echt allemaal potions ondertussen heen. Ik heb nog zo'n potion, zo'n potion. Dit is allemaal rotzooi. Gooi ik ook allemaal weg. Dit zijn alle potions die ik nog heb. Nou, we hebben toch wel weer de Gatling Gun te pakken gekregen en de Blizzard Staff. Dus ja, expert mode, dat heeft sowieso goede dingen. Maar echt, serieus, ik vind sommige damage outputs, die vind ik gewoon te extreem. En ja, hier was het gewoon mijn eigen domme fout dat ik hier één death heb gehad. Maar goed, met dat gezegd te hebben, is het tijd om terug naar de gewone wereld toe te gaan. En te zeggen, laten we eens eventjes kijken wie... tempting. Kijk eens heel even je ogen dicht doen. Scheelt mij weer farmwerk. Niet naar dit huisje van de Awesome Comments, ander huisje van de Awesome Comments. En de comment is geselecteerd en die is gekozen door hashtag nummer 40, Thiago Costa. Ik hoop dat ik je naam eigenlijk goed uitspreek. Tenminste, dat hoop ik. Ik hoop dat ik het goed heb gedaan. Voor, ha, makkelijk. Na, oh, wat is hij moeilijk zeg.
Een beetje hetzelfde als vandaag. Ik zo van, ah ja, deze die valt op zich best wel mee. En dan ga ik nog door een hele domme manier dood. Omdat ik te eigenwijs ben om geen potions te gebruiken. Wat eigenlijk voor is. Thiago, enorm bedankt voor je reactie. En ja, je staat dus in het huisje van de Awesome Comments. Yay! Heb je zelf nog een leuke reactie? Of heb je een leuke reactie? Laat het natuurlijk weten in de reacties. Let wel, comments worden vanaf deze momenten ook niet meer gekozen. Want het ging tot en met aflevering 43. Aangezien dat we nog 2 afleveringen hebben tot de serie. En ja, daarna is het dus echt dat we de serie ook echt gaan sluiten. Dus ja, heb je een leukste momentje. Wat vind jij nou zelf van de Frostmoon? Ik zelf vind hem best wel grappig, alleen die Ice Queens. Oh, gaat ze. En de tanks gaat ze ook. Ik bedoel, er wordt te veel geschoten. Te veel kogels, dat is mijn mening. Maar wat is jouw mening? Laat het zeker weten in de reacties. Als je daar natuurlijk de tijd voor hebt. Laat een like achter bij deze video. Als je daar natuurlijk de tijd voor hebt. En ik hoop jullie allemaal te zien in de volgende video. Waarin dat we gaan kijken of we de Space Martin event aan de praat kunnen krijgen. En heel misschien dat ik die ook zal doen in 2 werelden. Wie weet. We zullen zien. Ik dank jullie voor het kijken. En tot de volgende video.